kader van Nodig mij uit ben ik uitgenodigd door 3 jongeren hier bij Huizen Maasveld van de Koraalgroep. Hele bijzondere jongeren en ik ben benieuwd wat zij aan tips voor mij hebben en hoe zij de dag verder doorbrengen. Misschien ben je net zo benieuwd, kijk even naar deze vlog. Bingo! Oh, dat was die? Ja. Goed zeggen, hier is ook een eentje weg. Nee, die dan. Oh jongens, dat wordt niks, dat wordt niks. Maar ik breng die maar naar de finish. En dan brengen we meteen naar de garage, want hier dan weer je repareren. Hey! Dat is goed, kom. Zeg maar, volgende keer weer niet, ja. Dit spiek maar goed winnen. Nee, dit spiek niet winnen. Oh, nee, dit spiek niet winnen. Ik zit op maandag, op maandag gewoon donderdag op Koepel. En op vrijdag ben ik pas geleden in de winkel begonnen. Ik heb sport gedaan, karate. Karate gedaan? Ja. Wat dan zijn die plankjes doorgooien, of wat heb je gedaan? Ja. En we moeten zelf verdedigen, we mogen niks aanslaan. Je moest niks dan val ik je niet op, weet je, hè? Dan was je gewoon heel lastig vallen, weet je. Dus, ja. Zit jij nog goed mee in, Sven? Daar kan je van maken. Oh, dat was een kantje. Ik hoef er niks mee te doen, dat is alweer. De liersaket, ja, de liersaket. Ja. En dit seizoen gaan ze op een dag? Op stukken. Op stukken te gaan. En iedere dag gedaan? Ja, elke dag wat anders. Dan doen we heidescheren, dan doen we schoffelen, of we doen of iets anders. Ja. Leuk. Ja, zeg nou ja, mocht ze nog wat tips hebben voor Limburg of voor niet? Goed, ik werk aan de Limburg, alles voor de wind. Ik heb het natuurlijk. Dan zit ze wel eens op Facebook of op dan laat ze me goed tips geven. En zo die ik maar in inhuren, dat gaat via bedrijf natuurlijk wel. Oké, weet ik wel. Dan vragen we alleen dat Sven kunt. Bedankt ja. Nou, dat waren de mooie verhalen van Sven, van Giovanni of van Gerry. Bijzondere situatie hier in Huizen Maasveld van de Koraalgroep. Dank daarvoor. Hebben jullie nou ook aardige tips voor mij of uitdagingen of wensen voor de provincie Limburg? Laat het weten via Tips voor Theo op Facebook, Snapchat of Instagram. In ieder geval, het komt wel bij mij. Dankjewel.